Het is gevaarlijk, je moet hem in je gezicht denken. Tenminste met die grotere planten, want ja, zo'n dorens, dat wil wel prikken. Maar jou hebt de handen dus al liepen? Ik heb de handen al liepen. Ja, nou ja, goed, dat is normaal. Zo, die van een neus ook nog. Hoe liep het met Johan? Zo nou en dan moeten er wel even wat middels uit hebben, maar valt het algemeen van mij. Ik ben het er gewoon op een moment. En waarom helpen jou mooi? Ja, hobby hè. Toen zeker dan krijg je maar dit goed. Dus ja, en we hebben nou een tijd. Dus dan zeggen één keer in de week dat je een mooi koft. En nou ja, dan kan je toch even met je hobby bezig zijn. En even in wat grote verbanden, wat gezellig. Bakje koffie erbij straks. Nou? Maar is het net een beetje dubbel? Want het komt er eens op del. Je moet een beetje pina leiden om het je uiteindelijk mooi te maken. Ja, dat is maar soort dingen die leuk zijn. Hè? We hebben pina van het leiden. Ja. Wat doe je nou? Nou, ik zie je om het ongedierte, wat uw grootste vijand hier eigenlijk is. En dat bestrijden wij maar simpel met wat spiritus. Ja, maar dat zoek Kwastje en wat spiritus. Ja, maar spiritus op een cactus smaren, dat lijkt me toch niet goed. Nee, maar voor de cactus zelf kunnen we laten zien, maar de beestjes kunnen minder hoor. En wij kunnen wel orenmiddelen broeken, maar dat doen we even net. Want hier komen een protomenschen binnen, ben en zo wat in. En wij willen geen dingen hebben die net kennen. Maar de meesten moet je dus net maar een sigaret binnenkomen, want dan wordt het ook gevaarlijk. Op dit moment is er net iemand bij die rookt. Dus wat dat betreft, als je naar het publiek hier is, doen we dat ik net. Maar de ploeg die wij hier onder het werk zorgen, dit is het cactus team? Dit is een deel van de cactusvereniging. Ja. Wij zijn hier maandagavond de Moors. Vanaf een uur of 9 ben we hier aan het werk. Dan zien we de boel nij, dan zien we wat er in knap zit en wat er in bloei zit. Nou, je kent hem in het zien, het begint al behoorlijk wat te bloeien, dus het seizoen dat vangt weer om. En dan mag je erbij wezen. Wat is de bedoeling van deze buis? Ja, de bedoeling is dat de visken erin komen. Je gaat wel wat en dan probeer je wat. Dus het is mooi hè, dat het erin staan blijft. Dan krijg je een wekflessen die je op de kop hebt. Hè. Ja, want hoe werkt dit nou correct? Ja, je vult hem onder water en dan zet je hem omheen en dan moet het water erin zitten. En je hier toevallig zo'n buis op zolder lezen? Nee, die komt bij de Sonex bij. Dus dat is een vulbui die weer ontploft, die weer stekken gaan. Er zit een square in. Op de achterkant hebben we hem dichtmaken, een plaat erop maken en lucht dichtmaken. Dus zodoende. Heb je het idee al verkocht? Nee, man. We hebben wel eens jongen wat zo'n buis een kastje maakt, maar dan bestaat er wat heel kwijt, ja. Dus, Dan is de hobby van de visking gegaan hoor, de aardigheid. ja. Zuurlijk weg hebben, hè? Nou. Hoe letter op een jongen vallen dat er wat val eigenlijk. En dan voor jou, dat jou dan in de buis ik wel, dan komen ze wel omheen vallen. Ja, hè? Ja. Ja. Maar waarom zo die vissen daarin gaan? Lekker warm, hè jongens? De hele tijd de zin erop, dus het water is volle warmer en dan komen ze erin.
Ben je tevreden? Ik ben wel tevreden. Ja, hij had mijn beeldje nog vergeten, dus hij met het wetter weer in. Ja, het beeldje er nog niet in, jongen, maar nog een keer. Het is zelf maken, hè? Dus, Nou, keurig. Nou ben ik weer tevreden. Dit is mijn eerste keuzwerkje wat ik maken ga. Ik heb er nooit in, dat ga ik van het winter maken. Ik zet ze met z'n daar op staan. Het is een mooi plakje. Nou jongen, netjes weg. Het is wel aardig in, is aan zo'n buis. Ja, het is Mooi, hè? aardig. Ik krijg er nooit genoeg van om naar te zien. Het is een soort van televisie. Ja, mediteren hè? Ja, joh, Meditatie gewoon, je bent er rustig van. Je hoeft niks. Lekker rustig. je zit je wel eens even en dan let je je teens even de gong in. Nou ja, zo erg is het niet.